De afsluitdijk in het liedje, Bagagedrager, was een heel sterke jeugdherinnering. Als je jong bent, ben je altijd met je ouders of met je broertjes, met je zusjes, met je vriendjes of zo. Maar echt alleen zijn in een onmetelijke ruimte, als je dat voor de eerste keer echt ervaart, is een hele diepe indruk. Dus je was moederziel alleen, letterlijk moederziel alleen, op de afsluitdijk aan het fietsen. Je droomt wel vaker van een feest, maar hier ben je nog nooit geweest. Iedereen kijkt naar voetbal en een venster aan je kop. Dit is allemaal nog, dus dit zijn de originele sporen van de Bagagedrager. Zoals ik die, ik denk 25 jaar geleden heb opgenomen. Dit zijn de drums. Nou, hier begint zo'n nummer vaak mee. Ik begin altijd met de melodie. De melodie is echt leidend. Ik moet eerst een goede, mooie melodie, mooie akkoorden. Op die zee van geluid, daar kan de tekst op. Nou, dan heb ik die zinnetjes van... Hij praat maar door, maar jij dwaalt af, dus je weet niet wie de wedstrijd wint. Als je luistert naar de wolken, als je luistert naar de wind, dan schrijf je dat gewoon op, dan heeft het nog geen betekenis. En pas veel later, jaren later, dan sta ik op het podium, sta ik dat te zingen. En dan opeens denk ik, ah, oh fuck, nou weet ik waar ik mee bezig was in die tijd. De ochtenden zijn wit en koud. En hoe je ook je stuur vasthoudt. De wind komt door je handschoen heen. Je vingers zijn versteend. Zo is er altijd... Ik heb 15 jaar muziek gemaakt. En 's avonds bij de post gewerkt. En heel gelukkig geweest ook wel. Ik was 18 jaar. Toen ben ik daar begonnen. Gewoon, je moet toch een baantje hebben en met muziek verdien ik helemaal niks. Het meest en het langst heb ik gewoon in het sorteercentrum gewerkt. Met mensen die uit alle kanten van de wereld komen, maar ook uit alle lagen van de bevolking. Kijk, je hebt heel de nacht, hè? Het is altijd nachtdienst. Ik heb altijd heel goed geluisterd. En als mensen het idee hebben dat je echt luistert, dan word je het dagboek van iemand en dan gaan ze dingen tegen je vertellen die ze niet zo makkelijk tegen een ander vertellen. En dat is mijn kapitaal geworden. Dus ik ben ook wel een vampier geweest. Want ik heb het allemaal opgeschreven. Deze boekjes zijn helemaal vol met losse zinnetjes. Die had ik altijd dan bij me. Bij de post? Bij de post, ja, 's nachts. De grote dag, het slangenhuis, is hier ongeverfd hout. Dat is weer goed als mensen willen afkloppen. Hé, hey. Erik. Het is zo. Jeetje, man. Ja. Dat is lang geleden. Dat is lang geleden. Ik ben blij dat je terug bent. We redden het niet zonder jou. Nee, dat geloof ik. Hey. Nou ja, hey. Iedereen is er nog. Ja, wij zijn allemaal hier tot levenslang veroordeeld, hè? Ja, je bent een soort strandjutter. Alles wat aanspoelt, is op een dag bruikbaar. Hij zegt heel mooi, veranderingen gaan heel langzaam. Ja. We gaan zo langzaam dat je het bijna niet merkt. Dat is natuurlijk waar, ja. Dit is de cassette. Dit is ook de eerste keer dat ik de naam Spinvis heb bedacht. En dan had ik een Walkman met mijn demo's. En dan liet ik dat heel soms aan collega's of vrienden horen. En die reageerden dan van, oh, wow, het gek zo, weet je wel. En dacht ja. Je hebt ooit mijn cassette gegeven, weet je wel. Ja. Ik kan hem nooit meer vinden, weet je wel. Toen ik bij Utrecht was. Ja, ja, weet ik wel. Ja. Nee, zou er nu veel geld opbrengen, denk ik. Ik denk het wel. Gaat goed? Ja, gaat goed. Ja? Leuk je te zien. Ja, zeker. Zie je. Een man van 40 uit Nieuwegein, die bij de post werkt, die niet kan zingen, die onwaarschijnlijke teksten maakt, enzovoort, enzovoort. Dus niets wees erop dat dat iets zou worden. Niets. En toen dacht ik opeens van, ja, gaat het nog wat worden, Erik? Er is toch meer dan dit? En toen pas heb ik dus de moed bij elkaar geraapt. Ik heb mezelf Spinvis genoemd en toen was het heel snel geregeld. Ik ging steeds meer onbetaald verlof vragen en krijgen en eindeloos ruilen met collega's.
van nee, ik kan dan, kun je dan ruilen, want dan moet ik in een uitverkocht Paradiso staan. Dus echt waar. Dus ik stond echt de ene avond in een knalvol Paradiso. En de volgende avond stond ik weer gewoon te sorteren. Maar niemand wist ook wat ik daarvoor had gedaan. Dat was ook wel goed, want het is ook wel een les in nederigheid. Spinvis is wel bekend en beroemd en weet ik veel, maar in dit stukje. En de rest is de echte wereld. En dat weet ik heel goed, hoor. Het was lang geleden, de eeuwigheid. Je fietste op de afsluitdijk. En ik weet niet wat je er nu van vindt. Als je luistert naar de wolken. Als je luistert naar de wind.